De scheidsrechter, dat is Liesveld. Ik die hier maar neemt. En die fluit het nou van de eerste moment van deze wedstrijd. En het is Vogt, balverlies daar. Joey van den Berg, maar stekbaas op. Maar goed, kan hij ertussen komen? Nee, kijk net. Het is een penalty! Het is al de penalty! Het is 10 seconden de wijs. Het is een penalty van Heerenveen. Wat een stap van deze wedstrijd is. Ongelooflijk. De overtreding is van Leonard Nienhuis. En misschien jouw ding gehoord. Ik denk dat dat ongelooflijk is. Hij krijgt geel. Hij had hem al lusten, de gele kaart. Hij had hem al lusten. Wat een ongelooflijk begin van deze wedstrijd. Penalty, omdat Mark Oet de lijn weer naar beneden staat. En Zakke Heerenveen op vastbrand komen de vrije trap. Mark Oet scoort na 50 seconden. Al de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Het stadion ontploft hier. Het is 2-0 van Sportclub Heerenveen. Het is een doelpunt van Mark Oet. De facet komt van de rechterkant. En hij komt er maar het puntje van zijn voetje aan. Een echte spitse goal. En hij maakt het dus al zijn tweede. Die hij er 50 seconden door in de eerste helft. Dat hij er nou 10 minuten door. De facet komt van de rechterkant van Joey van den Berg. De paas krijgt hij van Slagveer. Hij wrakselt hem ertussen terug. Geen uitreding. Jouwt aan die voorzet bij de eerste peel. En dat is een eigen doelpunt trouwens. Ik zie nou in de verhelling dat het eigen doelpunt is van nevens mij Marlon Pereira. Dat is het in die, dus geen doelpunt van Oet. Kinderen dan nog gezet werden. Ja, het is een doelpunt. Het doelpunt van Cambuur. De bal komt van de voeten van Ogbetje. En hij zet de Ljouters erin de wedstrijd rond. 54ste minuut. Vrije trap van Albert Roesnak. Christopher Noordveld die de bal losliet. En de spits van Cambuur. Ogbetje, hij zit erbij. En toch van de spits kwam had hem erin tikje. Corner komt er nou, maar Roesnak, Kit, Rochting, de tweede peel, penalty stip. Maar die komt door Reiner. Reiner zit heel vrij daar op de penalty stip. Geen dekking van Heerenveen. En hij kopt hem samen aan jonge keeper Christopher Noordveld. En ja, heel liet beetje viel hier omhoog om. En daar is de 2-2.